Goedendag iedereen, 14 maart 2023, hier Rapenburg. Nog even interessant, de locatie voor de nieuwe landbouwroute, de werken die momenteel bezig zijn, even in beeld te brengen. In de krant stond er ook dat er maar liefst 2000 vrachtwagens nodig zijn met zand om de grond aan te passen. En dat kan wel duren tussen de 6 en 9 maanden. Om dat zand te laten indringen in de grond en dus als voorbereiding tot die route. Dus het kan eventueel wel 2024 zijn, vooraleer dat men effectief dan echt kan starten met die route. Alhoewel, door nu even de beelden. Zo, de locatie hier. Momenteel zijn de werken bezig. Je ziet dus wel de vrachtwagens die komen met zand en dan ook de nodige werken. En dan de verbinding gaat gebeuren even verder. Volgens het plan die ik gezien had, is de verbinding dus even voor de ingang van Vogelwaarde. Of misschien hier, ik zou moeten het plan opnieuw bekijken. Stond ook even in de krant. En dan loopt dat verder door tot buiten de Rapenburg. En dan kom je automatisch aan de Vogelweg. Hier nog enkel beeld nog op Rapenburg. Ja, nu is men even buiten de spits hier. Het is natuurlijk wel een drukke route, omdat je de aansluitingen hebt tot N290 voor Hulst of Terneuzen. Dus Hulst 8 kilometer, Terneuzen 13. Zo, het was nog even interessant deze video te delen. Ik zou zeggen tot de volgende keer.